Het trotse vaartuig is gebroken, stierf op een barbaarse kust. En kijk, nu komt de zee tot rust. Ze heeft zich op de mens gewroken. Alleen één jonge passagier, als door een wonder nog in leven, ligt in het donker na te beven, als een gewond en weerloos dier. Maar in de eerste ochtendstralen verheft hij zich opnieuw als man. En hij bedenkt het trieste plan om zelf zijn noodlot te bepalen. Berooid en moederziel alleen begint hij landinwaarts te lopen, met de geheimen van de tropen als duizend ogen om zich heen. Hij ziet verscheurende insecten en vampiers barend in een stroom. Hij ziet een ademende boom met takken die zich naar hem rekten. Maar bloemen zingen hem een lied en slangen likken hem de handen. Hij heeft gereisd door zoveel landen, maar deze wereld kent hij niet. Op zoek naar eten en naar drinken bereikt hij dan een open dal, waar boven helder als kristal de eerste avondsterren blinken. En in de grazig zachte grond, hij kan zich even niet verroeren, ziet hij de lokkende contouren van een ontzaglijke mond. Het grootste vuurwerk gaat beginnen. Hij voelt het gloeien van de lont, de rode weelde van de mond begoochelt zijn intiemste zinnen. En als het wezen hem verslindt, glijdt hij al glimlachend naar binnen. In één tel sterven en beminnen is de bestemming die hij vindt.